Sports. Vocabulary. voetbal, Soccer. voetbal, cricket, Cricket. cricket, basketbal, Basketball. basketbal, hockey, Hockey. hockey, tennis, Tennis. tennis, volleybal, Volleyball. volleybal, honkbal, Baseball. honkbal, golf, Golf. golf, Amerikaans voetbal, Football. Amerikaans voetbal, rugby, Rugby. rugby, badminton, Badminton. badminton, atletiek, Track and field. atletiek, zwemmen, Swimming. zwemmen, boksen, Boxing. boksen, wielrennen, Cycling. wielrennen, skiën, Skiing. skiën, worstelen, Wrestling. worstelen, surfen, Surfing. surfen, handbal, Handball. handbal, klimmen, Climbing. klimmen, vechtsporten, Martial arts. vechtsporten, schaatsen, Skating. schaatsen,